dat zijn hele oude dansen die altijd in de tempel voor het altaar gedanst worden om God te plezieren. En dat noem je Bharat Natyam. And you're going to tell us a story with your hands, and yes, so it looks very nice and elegant, and also, so that's it, right? So what you dance? Dance about Lord Ganesh. Lord Ganesh, oh ja. U kent Ganesh. Ganesh is met het olifantenhoofd, kennen jullie? En Ganesh neemt eigenlijk altijd de moeilijkheden weg. Daarom, als je een winkeltje hebt in India, dan open je het. En dan offer je een wierookje aan Ganesh, alsjeblieft geen moeilijkheden vandaag. En daarnaast heb je een beeldje van Lakshmi, alsjeblieft laat het geld binnenkomen. Zo gaat het. Dus het is zaken doen eigenlijk. Oké, zullen we een applausje maken?